Welcome, this is the Energy Vibration Lezing voor de verjaardag mensen dat is geboren 1 juli tot 1 juli tot en met 7 juli. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. Dit is de verjaardag lezing. Niet vergeten om te crosswatch en ga eens even kijken de weekly lezing, omdat de weekly lezing is anders van de verjaardag lezing, oké? Dus we gaan daar even in kijken. Dus voor de mensen dat is geboren op 1 en niet vergeten, omdat jullie vibrate in dit jaar in hetzelfde week, je krijgt hetzelfde energy dat komt op voor iedereen. Dus het is zo, het is 3 maanden ga je door deze proces, 4 maanden iets komt uit je leven. Dus iedereen krijgt de effect van alles wat is in deze 7 issues dat komen op. Je gaat deze 7 issues door de jaar gaan even uitwerken. Dus voor de mensen die is geboren op de 7e, op 1 juli, je hebt de energie van de dove. Nou, de energie van de dove is dat jij heeft een issue. This can verslaven. Je bent verslaafd op iets wat, maar it can a sort of a outside energy influence of inside influence, okay? And deze influence heeft heel veel geheim. En in this year, de geheim gaat even boven water komen. Nou, ik ken een partner of ik ken geheim op de workfloor. Maar whatever this issue is en de situatie is, het komt uit in de year 2 na je verjaardag, oké? En dit gaat echt direct na je verjaardag. Dus het kan dat je hebt een contract met een organisatie of een contract met een organisatie. Daar was some geheim secrets gehouden en je krijgt hulp om deze issue to resolve. En dit is goed. Ik ken ook in je relatie dat there was some geheim in je relatie, in je huwelijk, en het komt best wel uit, omdat je krijgt hulp van de universe en het komt best wel uit, oké? Dus dat is wat voor jullie. Voor de mensen die zijn geboren 2 juli, voor jullie, de year energy voor jullie is de energy van de toren. Het is geen negative energy, het is dat iets vlucht uit je leven. Het vlucht uit je leven. Nou, dit is goed als je bent hanteer aan een ziekte of zo. Dat in dit jaar de ziekte wordt genezen. En dan ga je je rug daar naartoe trekken. En je gaat echt een goed gezondheid even verder, oké? Dus daar zie je, als het een ziekte, het is best wel goed omdat gewoon met onterecht komt deze ziekte uit je leven. En dit is best wel positief voor jou. Het is een genezing voor jou. Whatever the issue is dat gaat je leven verlaten, het is best wel goed, oké? Dus whatever the issue was dat gaat je leven verlaten, het is voor de beste. Als we gaan even bekijken, de mensen dat is geboren 3 juli. Dit is best wel een goed jaar voor relatie. Het is de vooruitgang in relatie. Oké, sommige van jullie komt tegen je soulmate of zielmate or twin flame in dit jaar. Het is een goed jaar voor relatie. Dus voor de singles, als je bent op zoek naar een nieuwe relatie, dat gaat best wel binnenkomen als er was een issue met werk en dat soort van situatie. Sommige van jullie kunnen best wel een nieuwe partner op de workfloor krijgen. Als je bent op zoek naar een nieuwe auto, dat gaat even ook voor jou in
voorspellen komen. Het is een jaar dat meestal van jullie gaan eindelijk je droom uit te krijgen. Ik zie vooruitgaan met relatie en ook met je zaken in dit jaar. Vooruitgaan met je relatie, maar ook met je zaken. Oplossing, een nieuwe auto komt op de pad voor jou. Een nieuwe auto komt op de pad voor jou. Oké, een nieuwe auto komt op de pad voor jou. En we gaan even bekijken, de mensen die is op 4 juli geboren. We hebben temperance, balance. Whatever the issue is in this year, dat gaat je even leren. Sommige van jullie gaat even terug een nieuw plan te set up voor jezelf. Oké, sommige van jullie kunnen in een relatie met een maakmensen waar daar is some issue en als je bent een vrouw, je zal winnen. Als je bent een man, je wordt verloren. Sommige van jullie hebben echt een deceptive situatie, een conflict. En nu is dit nou beëindigd. En dit is best wel positief. Oké? Zeer positief hier van is, je gaat even terug even bekijken bepaalde dingen. Je gaat even het gedoe even gaan vinden met mensen, met issue, met situatie. En dit wordt goed. En we gaan even bekijken, hebben wij de energie van de zon. En met de energie van de zon, wat komt op hier is succes. Dit is succes, dit is verbetering. Dit is u op een zeer positieve manier in je leven gaat heel vloed uit in een zeer, zeer positieve manier. Ik zie dat sommige van jullie proberen te beschermen jezelf, maar ook je ziet de waarheid over bepaalde issue. Dus is zo, het zegt alles is nou duidelijk. Whatever dat heb je geblokkeerd, de mensen, de situatie, het is nou duidelijk omdat je ziet jezelf in een positief licht en je ziet een onder in positief licht en je probeert onder het te zien in positief licht. Ik zie ook sommige van jullie gaat even je vrienden beschermd. Oké? Dus sommige van jullie gaat echt vrienden gaan beschermd en dat is best wel goed. Oké? Dan op de 6e voor de mensen die is geboren op 6e, daar is een issue dat gaat gebeuren. Er is een issue dat gaat gebeuren. En a transition komt in je leven. En this transition heeft mee te maken dat je weet dat de transition komt en het is geen probleem. Maar met deze transition, je gaat heel veel geld krijgen. Je weet dat de transition komt, het is geen probleem. Met deze transition ga je heel veel geld krijgen. Oké? Dus het kan de eind van je huwelijks, maar je krijgt een huis of je krijgt iets, maar met de transition komt er heel veel geld uit. Oké, dus het is niet de eind, het is gewoon een transition van een issue of een situatie in je leven. Nou, sommige van jullie op de 7 juli, je hebt de energie van, this is iemand in de macht of zo. Sommige van jullie, als je besloten een relatie of een zaken te gaan met een stiermaak of steenbok 45 jaar en over, het wordt een yes. Deze persoon, je gaat even veranderen. Dus ik ken dat je had een issue met een huis en je gaat een huis krijgen. Sommige van jullie gaat even scheiden, maar je krijgt wat je wil in de scheiding. Sommige van jullie krijgen een hoge positie op je werk en je krijgt een offer en je gaat daar even nadenken. Neem de offer. Ik zie nieuwe huizen, komt best wel. En als je was van plan om een nieuw huis te gaan kopen, het is een yes. Ga daarvoor en je gaat even positive alignment from energies krijgen. Oké, dus dit is best wel goed. Dus dat is een zeer positieve jaar. Ga even uit de wekelijkse lezing gaan checken van wekens, door daar is ook informatie voor jullie. Hier hebben wij 2 energy, card 1 en card 2. Als je kiest card 2, het is over honesty. En het is een jaar waar jullie moeten echt eerlijk en oprecht, oké?
Eerlijk en oprechtheid is gevraagd in this year. Whatever the issue is, eerlijk en oprechtheid is gevraagd in this year. Dus whatever the issue is en whatever speelt, eerlijk en oprechtheid is gevraagd. Nummer 8. En jullie nummer waren 4, 2, 4, 7, 8, 18. Als je kiest kaart 2, niet vergeten de holds dat je neemt. Dat is wat je hebben besloten. So it says, als mensen gaan trouwen, die nemen holds om door het moeilijke tijd en het slechte tijd. Dat is een oath dat je hebt genomen. En dat is de energy that is here. Nou, met de energy van de hold en that sort of a issue what comes up, je gaat even realiseren dat eerlijkheid is de meest opdracht en de oath dat je gebruikt, de promise, je geeft mensen en word, je geeft mensen de word, je woord dat je gaat echt iets doen en dat gaat echt even uitkomen en dat is best wel goed, oké? Dus jullie twee bericht is eerlijkheid en de holds, hold on, de holds dat je hebt gegeven aan anderen. Namaste.